Er moet een onderzoek komen naar het juist winkelgedrag van Friezen. Dat is de uitkomst van hoe list tussen alle Friese gemeenten en debatteren de Rauwe. Ze praten mandi hoe de dan in de leegstaan van winkels. Het laatste onderzoek is van 2006. Intussen waren hier webwinkels voor zwiere concurrentie. Verschillende brandwachtkorpsen hebben van de morgen een brand in Nijenwiers bestreden. Die hebben een vrijstaande square aan de Brede Waai. In de square stiert een hennepkwekerij. Hoe grut kon de politie nog net zeggen. En ik net had de kwekerij oorzaak west van de brand. Er ben geen mensen verwoenen rekken. Het planetarium in Friendshire heeft van de morgen zien 12 miljoenste bezoekers verwelkomen. De allereerste bezoekers kwamen in 1981. Toen wie het vooral adel en wetenschappers. Sint-Wurdig komen er alle jaren zo'n 44.000 mensen naar Friendshire. Er werd op dit tijd het werken aan een uitbreiding naar het naastliggende pand. Joen en vannacht wat Rijnwetter. Het is maar 14 graden tegen zacht. En de zuidwestenwind is krachtig onthut. Morgen meest bewolkt waar, het bleef droog en het wordt 15 graden. Er stiet morgen een matig ontkrachtige zuidwestenwind.